D'où ce nom qui ressemble à son cul. Il se comporte comme un vautour et comme lui, il aime les charognes. Les caracaras vivent en communauté et sont très téméraires. Rien ni personne ne les arrête. De caracara is een eigenaardige roofvogel. Indianen in Zuid-Amerika vonden caracara een goede klanknabootsing van zo'n roep. Hij lijkt in zijn gedragingen op een gier, ook omdat hij aast lust. Caracara's leven in groep en ze zijn ongelooflijk frank. Van niets of niemand zijn ze bang. Kamu kena pesawat.